Ja. Oké. Op plaats! Rust! Oké. Zet even 2 aan de grond. Nee, dan moet je kijken. Afsturen op je Opgelegd! Opgelegd! Opgelegd. Opgelegd! Schutterij! Geef af! 1, 2, 1. Oké. Voorwaarts! Mars! Aan. Meester Gregor of Meester Marcel? Opgelet! Schutterij! Geef af! 1, 2, 1. Daarop. Ja, let op. Voorwaarts! Mars! Aan. Draai en sluit. Let op, hè. Wij zijn van basisschool Spiegel Troggo en we komen nu als jou brengen. Hey, ik ben benieuwd wie er klinkt. Op naar uren. Rust. Let op, hè. Basisschool is weer ziek! Basisschool is weer ziek! En nog super fanatiek! En nog super fanatiek! We staan hier op het OLS met veel plezier en zonder stress. De bank is ons doel, deze dag is super cool! Hey! Zo, geweldig. Zet ze maar links op. Voorwaarts! Mars! Aan.